Kopiëren van de inhoud van een webpagina is niet moeilijk. We gebruiken de webbrowser Edge, die op elke Windows 10 computer beschikbaar is. Je kunt ook een andere browser gebruiken. De inhoud van de pagina plakken we in Microsoft Word, maar je kunt de gegevens ook naar een ander programma kopiëren. Eerst selecteren we de inhoud die we nodig hebben. Selecteer een klein stukje aan het begin. Scroll nu naar het einde van het artikel. Houd de Shift-toets ingedrukt en klik met de linkermuisknop op het einde van de tekst. Alle tekst en afbeeldingen die we nodig hebben zijn nu geselecteerd. Druk nu op Ctrl+C. De geselecteerde inhoud is nu naar het computergeheugen gekopieerd. We gaan de gegevens nu plakken. Druk met de rechtermuisknop midden op het document. Er zijn 3 plakopties. De eerste optie is plakken in de opmaak van de website. De volgende optie is opmaak samenvoegen. De opmaak van je document blijft behouden. Als je zo min mogelijk werk wilt hebben aan de opmaak, is dat de beste optie. De laatste optie is alleen tekst behouden. Er komt dan geen opmaak en ook geen afbeelding mee. We kiezen de middelste optie. Meestal komt er inhoud van de website mee die niet nodig is. Die verwijderen we. Wil je een exacte kopie van de website, zoals die zichtbaar is in de browser? Bekijk dan onze tutorial over het maken van een printscreen.